17 ja. 17 euro. 18 euro ja. 18 euro. Eenmaal. Allemaal. Die biedt er 5 euro. Die biedt er 5 euro hier alleen staan kopen. 5 euro. 10 euro. 10 euro. 10 euro. Die is dat is 15 euro. 15 euro zijn kennis, mooi. Die zijn echt regenplaatsen en niet echt top. Er zitten ook een paar rechten tussen. 20 euro hier. 20 euro. 20 euro geboden. Even schoot terrein uit mijn mouw, een touringcar. En dit is dus een prachtige bus.
meer dan 270. Hij kost 500 euro alleen voor het deel. 62 euro.